Dat one tak you ready. Baka kan de net you batrike you kerki stel. Hanga abruku even wan is up tak nooit voor de rest. Je gwa kerki na diri si wo petit go. Maar disi na a decaloog. Afgestudeerd van het Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen eenvoudig, gezellig. Gezegd in je eigen programma. Tapadek. Wel dan, agerslekie na blij met onderrein, want alleen nek bakong. En zeide omdat u de precies in hart ateng voor astranang sneeuw. En toen dat astranang sneeuw, dat in begreep wordt, dat ik je adreskunde toch, AITCZ. Dat nou een taki enthousiacosi of sasasu. Nee, dat na intertropische convergentie zonder dat na pe a koude lucht en met na warme lucht. Hé, unos kreki? Nee, kom je bekjes die adreskunde na scoren mis hebben uit het hoofd. Ja, dan wat ik nou dat ITCZ een beweging boven zernang. Dat na sa Dwight Samuel ama aan het dekkaloog ama na meteoroloog. Dus ama je meet design was ama een contact me hoop dat aan meet boom. Maar man tak u mag verwacht wat natte dagen. Dus veel mensen gaan nat zijn. Ik bedoel, gaan nat worden als ze in de regen lopen. Want na vochtige dagen we gaan met die strana sneeuw ITCZ de aan. Decalogisch bekijken. En dat we schatsen gemorgen van het tapakade. Want dan de man taki ammonica zelfs even ne lolo kontum si sweetie moro in asranan kas. Want if you look at jari 2014 boom na amoros keer jari gi asranan kas arki luister hoor en begreep sa. Door de dalende wereldmarktprijs is dat die een prijs voor go-to Isaka, een internationale prijs, plus een prijs voor een aardolieservie. En vertoon wat dalende trend is. Ik kom morgen boek op een taxi, mijn laf, de mijn lijf full tank pot in het dop bij. Je hebt hem dit ook. Maar de toe inkomsten dat ik tak akondre, ik draai naar dat een sentimenteel, een Monica zelfs, ik kom het aan in akondre. Is dat van me bedoel? Dus dan, doordat nu de inkomsten dat kon drop, dat 2014 bij de mens verdiende in 4 jaar, tak als er na tempo drop zo. Dus in betekent dat, Monica zelfs, ornu komen te wanen. Maar dat Shambenda voor Atmos, dat na vereniging voor de kleine en middelgrote ondernemers in Suriname, ja, amataki eigenlijk toch. De man begint takken, de man want de prijs ook wel ook toe. Ano januari bedreiging, nou februari bedreiging. Zeide, omdat mi betekent dat de man bij de basic is ook met een nieuw energieprijs toch. Ja, want de man taki den bedrijven moest jukong paisan doepje zo moro Monica zelfs die a stroom in nieuw skin. Ja, want de man nog kan paya sem tarief. Lek den burgers gebruik a stroom gewoon voelen het een per na drijven ijskas. Dus dan de man bekong tot nieuwe marktconforme tarieven. Maar volgens meneer Shambenda, dan ano de man zei tak ataki awaka. Wat bedoelt Sham? Dus sa Sham etaki. Tak ondernemende sector in Sernang, dus de man tapadek, de man zei suka paki, de man zei handel, bijsan, sersani, draai de winkri. Atak a groep dat bigi moro SVB, moro ASFA, nanga KKF, nanga AAF. Dus no af de man sa ogos don dape fu onderhandel takatori nanga EBS. Fu de man komt tot een nieuw prijs de tapadek. Ide pe me de, dus de man dat no de tapadek. Maar de mogo make den prijs, gi de man sa mus roko tapadek. En dan meneer Shambenda voor Atmos amatak nee asan dat dan decalogisch da ano kan boontok. Oké? Dat zegt Sham. We dan chill goed nieuws die alle de massa roko na Carifesta. Want mi mati Herman mus fubriti want olangak ba mi mat Brockshot ya Mr. Blackberry. E aksitak otewe kisa Carifesta money. Otak Carifesta money kong. Dus if je kise met rente je bay etewa ozo. Etewa ozo je bay. Want nou de ma klat en ano bombo klat na
klat gewoon Surinaams Lands Accountants Bureau. De mag ba verifiëren en controleren alle den bon in a torif kadivesta. Want is aftak wam chinting is meri we kon de na torif kadivesta want orno Monica Seles paisandu walos mano kis on sing den Monica Seles. Des mano kis de money tanga no trama pot de fesi ete dan boy mi denk ik mi kis mi kadivesta money dat na saman tak 2 jaar terug dan op zo mooi kerst 2 jaar terug luko faro de nu. Ja mano boy mi kis mi kadivesta money mop zo mi tak na 2 jaar bij stress MCD in een matja en go kring no wat afas olanga dus da no de maf klat ano bomba ba onderzoek ayer tori en ayer fini fasan bij de omdat eerst a begroting ben de volgens mij 17 toen atro 34 miljoen dus bijna 2 maal en de abede van nodig voor de ma onderzoek maar volgens meneer Andoyo Rusland ou minister voor Financiën monitoring na pas sentimenteel en lolo amantaki wel a regering de bereid voor paisandu ja lang kom juk Kong, die de man samus kies de money. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat des maar Rokoda Arno Monica zelfs komen te aan. En het gekoef, kafiseert. Dus dat doordat hij de no onder een vergrootglas. En meneer Rusland, ja, en die Rusland aan voor financiële zaken. Aan takunaf boeria. Ik breng rust in het land. Dekologisch bekijken. En dan, I guess like de boy voor www.lawai.com. Ja. De man hoort de school te beginnen verwijderen, man. Want in een resort Geiersvleit, ja, Noordpower deja, om even de man zei dat op de parkeerterrein dat we boem, street zoeken, lukken suma sup en nakmoro, dat de rekening met God heeft die hele oom, nee, hij heeft die oom plus die tante, met God hij speelt in bedrijf, kikkers zijn een lang ouder, als je die kasten van hem hoort, dus na street sound, maar dat is op tak, te play pokoe, playing you, no, tenzij je naar DJ en dus maar you, sabi? Maar de man die DJ voor play uitwagi, dus if je dan aan you en je play sound, dan ben je store en bezig, toch? En dat is op sami bureau, botaki voor Noord, toch? Ano kan, toch? Ano kan? Ano rango het, hè? Noord ide, dus no store. En dan, if je nou die team Noord gestort, no play poku zo trangen wan die store. Dus dat de man begin verwijder, alle de man is een boomstrak maatregel kon in samenwerking naar school toe, plus a districtscommissariat en isap tak a DC dis neem krapu. Anai mek no a spotu, wana dis na DC fe shoot todo direct op alasani. Dus Miranda, nanga de Mirandest famanda pe, wan no de bari na strak bale jay Noord, dus na alle de man say store de mo pakan. Dekologisch bekijk. En dan in Biggie Osof Kondre, dat oom Charles Palat, het oudste DNA-lid in leeftijd, amataki de maf coalitie, ze moeten zeggen, niet te die buigen, en een boy die ben niet diep en luku een tramatori, want de matak terwijl je ben luku een tramatori, dat de mij luku een juknalpot. Dus mek de man een soort finger gaan naar een voor oppositie, dat nasa meneer Charles Palat etaki, want intern een coalitie lijn en rommel, ja, de man lijn en oneenigheid. Dus mek de man begin los dat op volgens de man taki. Want nou er pistengba, want biggie gijzeling even in de plaats in DNA. Dus if unu een probleem, dan gaan DNA leden voor de man bespreken gunu. Maar if de man een probleem, we een probleem de man attack, want korum spook, want korum jorka gijzel her DNA, tak waar er pisten de man vergader. En sa oom Charlie taki, de oudste in leeftijd, is abia man, ano 10 jaar man die na sana, sabasa man, de oudste in een vak dapen. Amatak, de man moest los de interne iniquity die heeft gezegd, dat heeft gedaan, Tori, moest los op, zodat de man kan door in DNA. Want no een vergadering no schrijft uit, dus to no, nou kom je verkiezing die owaka succesvol, if de man make a quorum yorka tan tapengi ding. Ja, hè? Dekologisch bekijken. Dus if Charlie make a punt dat de man moest saptaki ana senfu sora oppositie afvinga. Want Charlie tak, toen wij in de oppositie waren, hebben we het ook gedaan. Dan tak de ook toen no bengi korum, den schreef bij je bora gijzeling. Dus dan tak no de man hem kon luku, de man van oppositie, leg naar de maat moest zitten. Jere? Dekologisch bekijken. En
len libi nee ano zomaar leni want in barigan taki u len wan money maar mon is na van optie Suriname ekis 12,5 miljoen ja voor een waterproject voor de man zet naar Frankrijk voor de man kon voorzien asranang volk voor water want de man taka oppervlakte water voor nu naar de man SWM kan zitten op Chimorobung station voor zuiver water want in barigan taki los voor tak wekis no voor water vlog toe zorgen dat water in a grond tankring. Dekkelukis bekijken. En in Gaza, en temtak in Gaza, daar allemaal sabik wat ik bedoel, in een soort Santo-dorp, dat denkt zonen voor Herman dat nou dat de scout de man zei door de roko en de zorg voor veiligheid. De man kon kiezen van criminelen, bradiskopu, ja, of de werkallergische jongens. De man kon kiezen van die stroto, omdat openlijk amango bedreigd en beroef wamang nanga een schroevendraaier, mi gade you ano monteur en amang ano wagi say wango draai nanga schroevendraaier na amasking. Zeep sangay. Dus dan de scout ko grijp en boe snel baka di ama roof amang wandang ano in wa agusta tu etan tok. Ja schroevendraaier gamang oh dus na in Gaza dus want je dat storo tan so. No man, aman do aangifte na a politiepost in Gaza. Dat de man in Gaza in een soort Santo-dorp. Ruk uit, spoor ama op en koffie in. Nanga a telefoon dat ik namang nanga schroevendraaier nanga sama vindt dat ik bij een stella tramang in breakerpunt. Hier hè? Dekkelugis. Bekijken. En dan ho, Merry Christmas. Na dat Sinterklaas etakite amako in you. Also, maar in Sernanja betere in het deal na de Sarna Sinterklaas jere. Want de ne weer muts, de ne weer no a rood stel. No, de maiko wel na wa saka in a also. En de scout kon kies waf de man dat, wan 18-jarige CB. Ja, ano Sinterklaas, dit is na teenage class. Ama broko go iwa supermarket, ho. Nanga wan bigi saka, ho. Ma anof go potsan, naf spama saka en ano go prat desan, ginoas ma. Jere, ma ja, ano inwa agusta tu etang, dus aher Sinterklaas comedy van mandis kontapu. Dekkelukis, bekijken. We in Baghdad, dan is op me in de tapadek, maar dat ben je maar potent tapadak, want na ten hoogte voor kwata weg dape, dan Korea straat in a birti, dan man potwa wagi tap adak aan het tapadek, tap adak, amano wan de banti doti, plus aman bij een service aan onderstellen, aman dra wagi pot gewoon like vijf een fiets, tapadak, asan sko gebeur, doordat aman rij, trapa ga spelen, no bij een kombaka, aman tan trapping, dat zei ik en heb sa, a controle bij die aman anu, tefkaba, aman sa papota controleren, aman las controle pota wagi tapadak, in Baghdad. Dekkelukis bekijken. We dan im sabi taki na die don vise 750. Hey, afus koinsi wa omening 350 alaste wang. Baka o 250 $1 satori de. Maar man die bengo geniet voor een setem met geld eraan verbonden. Dan want ik een blokje service. Aman tek een blokje service in een soort nieuwe haven dape. Pa man paisan doe een commerciële sekswerker. Is dat na een ja tegen betaling. Une play no een gratis competitie moro. Dus dat tegen betaling aman beplay betaald voetbal een potje knockout. Maar dit is maar play een knockout wedstrijd. Dan aman beriken amai pot adama afbakape atek adama ja una sabe fa bede di don fisi of bede afus koinsi hoofdzak is aman paisandu fu apus oké paisandu na di asma o saka uit awagi da maar risque nanga atas fu a commerciële sekswerker vum guangatas maar afro kon fadon ongelukkig geweest kom piren kindi dus van kindi piri dan voorlopig anoma mek deel uit fu a familie ko wakil ab troute kwantraning. Je hebt hem de zo dekkelukis bekijken. Maar ano in wa agustaat we tang. Dus dat is kodo espora ma op. Want isap sabe de in a tas 20 SRD. Is toch verschrikkelijk. En in Gaza, usap tak tem tak Gaza na een soort, oké, zuiver. Na 10-jarige jongen, men 1 in Agebet. Ja, atori peo op de chimang. Ben kring abaras kotu playboard Simpson. Hij wil niet horen. We aer na schoolse opvang bekotrek opgevangen door de poort. Omdat we aan de spelen bekon boro dwars door aan wang. Gelukkig tak de leerkrachten bij de vierpamang. Maar nu aan kolas wap de tv. Want de tv juk motor uit aher reksa ben dat dus wap de oming window of bakasi no de. Hij moet maar hopen dat de man kenki de melktandjes nog niet. Waardoor aan dat kangoor kon bakken. Anders na down the loose. Je hebt hem de men in Agebet.
En wat heel wijs besluit, omdat de man geen vuil ophaal op oudjaarsdag is toch te begrijpen. Want de man om een bombel osutu aan een bombel wang. Zomaar de man drinkt sopje orujaar de van een vroege manting. If you look at my face, a jurte sa de vuil ophaal wagen is de mo shama like one biggie piece rommel. Want dat meestal de man schrijft don half dronken zie de straat. De man face kroikie helemaal alcohol kromming. Dus voor voorkom dat veel startplaats naar onaribo. Onami bo dat peko lijn nga zo dronken en onder invloed geraakt is massa de machine rommel. Dan mi denk daarom ik de man op pikkie rommel tap oru jari di. Jere? No. De man doen in het kader voor bescherm de man sa haal adoti op want vuurwerk osutu en is vast aan de een projectiel ja want dit soort flying bombel kan frigo beschadigd de man in de Marokko of bossa mango fadote in awagi if ama fadon padoti de dat is a bombel no sutu ama pagara boss. Dekelu his bekeken. En dat de VIP'ers dappen, ja, de man in a linga kombar, de man apartjere, isabi toch, ay man, ala de man a doisri, hazard, we zot me de cellenhuis, scheersvleit, een nieuwe avond aannemen uit wie soort van de cellenhuis idee. Stel op wat meer met kerst. De gedetineerden, de VIP'ers in Seidape in Alingase en kost a staat morelijk 600 SRD per dag per kop. De mokis extra voeding met kerst. Ja, hocus pocus Paulus Pinas, dat na onderdirecteur delinquente zorg voor Korps Politie Suriname. Maar ik bekend dat de man pot de man iwam chin transfer kan de heilige geest kan takanga de man bereik de man if de man die a kerstsfeer chin somoro maar de man begin pot de man mag alvast in a kerstsfeer door fu abib chin sweetie nyangi de man mere waf de gedetineerde dat mere waf de gedetineerde dat op barbecue skaf kong kap klein. Dus ja, dat want taki want cheese sfeer ode. So voor make de man kan besen. Ja, de man besen fos den begin. Want tramang e wan besen te asan no absen. Te de mas don baka trali. Dat de man denk jongen mi no bem do asan jong. So maar mi do asan jong. Mi de ja jongen me fuga jong sang. Oh, no, wat de man kan besen nanga wan sweet maaltijd tijdens kerst. Ja toch? Kerst dovers. Dekologisch bekijken. En dit nou aan die kerstvisref en de vers. Want Suriname, ja Suriname, ons land Suriname, zo de malero was scoren. Ons land Suriname is gekozen tot Caribisch voorzitter archieforganisatie. Sorry. Ja, maar ernstig midden. Omdat, evident dat er even ernstig is. Na een kondre per papieren en las continu. Maar ja, dus desondanks is Suriname gekozen tot voorzitter voor een Caribische archieforganisatie. Archief dan dat je kibri alle de kostbaar belangrijk sansande. En dan usap dat je nanga dat je dan dat er dan gewoon rang moro hi. Dus dat netjes nou nanga een beheer voor een totaal archief. Wel een beetje netjes nanga een eigen archief. Jere? En tap akade dape in Nigeria, dan deze werd Prakash Julum Singh begin melden de man batak vuurwerkvergunningen de verstrekt dus vanaf nu pagara bomba la sana begin stir dape na kaboom en video look boom maar im stel op voorzichtig na bombel dekologisch bekijk. En in de Dominicaanse Republiek, dan was er een man kon kiezen schot, ja, gangsta business, gangsta business, in Santo Domingo, de 32-jarige Surinamer Cedric Sergio Jadu, dus de toe eerste ding bij bij geskreki Cedric Sergio Jadu Wesadu onazap sadu manatang wat rama race stop nesi dape in Santiago in abirti Mirador Norte dat na Santo Domingo dape ja in Santo Domingo en Santiago in Santo Domingo dan wama race stop na masi wat timo fotaki bagarat kaboom klappers zodat de mayere gunshot en dan 32-jarige Cedric Sergio Jadu Kolas Libi. Dus de man de bezig in contact met de familie van Manja in Sernang, want dat je denkt a Christmas no de someri. Maar je alatras ma sa volg a decologie, suku sa mooi kers, nanga de smafju, nanga je familie, nanga alle lobby wang, en onthouding, make a fire voor kers, talet giu a her jari door. Yeah, want disi, ben de a decoloog, afgestudeerd van het decologisch faculteit, gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Gecertificeerd, dat wil zeggen eenvoudig, gezellig,
gezegd in uw programma. Tapadek.